knikte. Hij voelde de lichtbol zwaar op zijn maag rusten. Hij voelde angst, deze kerel. Hij had zich altijd zo onopvallend mogelijk door het dorp bewogen. Alleen het noodzakelijk gezegd. Het liefst zwierf hij alleen door het woud, droomde tussen de bloemen en praatte met het water. Verantwoordelijkheid vond hij een zwaar woord en hij had geen enkele behoefte om een held te zijn, maar liegen kon hij niet. Hij had één keer geloofd in zijn leven en daarna was hij de waarheid een week lang kwijt geweest. Hij zocht de waarheid overal. Maar pas toen hij diep had gehuild, omdat hij zich zo leeg voelde, was de waarheid voorzichtig naar hem teruggekeerd en had hij haar verteld dat hij haar nooit meer zou verraden. Die nacht droomde iedereen over de lichtbol, behalve Atombar. De bol vloog van hersenpan naar hersenpan en zalfde moeie hersenen met het liefdevolle licht dat de bol uitstraalde. Vertrouwen in hun borstkas. En vol goede moed begonnen ze een overlevingspakket te maken voor een jonge held die de muziek van de sferen zou vinden. Ze maakten een waterfles met de keel van een brul uit. Ze vlochten een stevige rugzak en bekleedden de draagbanden met mos zodat die niet in zijn huis zouden snijden. En na zorgvuldig beraad gaven ze hem een aantal voorwerpen mee die hem van pas zouden komen. Een steen die in het donkerblauw zou oplichten als je hem in de richting van het doorn hield. Een cake die zo licht was dat hij je vermoeidheid wegnam en bovendien de kleur van je omgeving aannam. Een touw waar een slang in woonde zodat hij tegen de berg op kon klimmen als je hem met zoete woordjes wegnam. Een geneeskrachtig poeder die iedere parasiet de stuip op het lijf joeg en een zakje zaden waar binnen een half uur pomora's uit ontsproten, een geurige en voedzame grond. Tot slot een mes waarmee je door steen kon snijden. Atombar werd ritueel gereinigd met de heilige rook van gedroogde bloemen die rond Griselda groeien. Drie nachten werd hij belind door de priesteressen van de liefde en twee dagen vastte hij aan de rand van de vulkaan waar hij met de oude zalen het lied van de herinnering zong. Toen zwom hij met alle jonge mannen uit het dorp naar de overkant van de kleine zee en daar deelde ze geheimen die alleen zij kennen. Daarna was het tijd voor Atombar om de stilte binnen te treden. Zijn eerste stop was de uitkijkhut. Eén dag lopen van zijn dorp vandaan. Waar hij alleen kon zijn met slechts de wind die door het rieten dak fluisterde. Voor hij vertrok beklom hij de bergtop waar Griselda nog altijd stokstijf stond. Hij knielde tussen de rode en purperen bloemen bij haar voeten. En zag dat de grauwe kleur van een vartenen omhoog begon te klimmen. Plotseling voelde hij dat hij niet veel tijd meer had en met zijn hart sprak hij tot haar. Griselda, ik zal voorbij de stilte luisteren. Ik zal je naam vinden in de muziek van de sferen. Vertrouw op me, dan zal ik dat ook doen. Mogen de ouden mij bijstaan. Hij keerde om, wierp nog één blik op het fabelachtige gezicht van Griselda en vertrok naar het oosten. Atombar kende de wouden rondom zijn dorp goed. Zodra hij op weg ging, brak er een onweer los. En donkere regen verduisterde zijn pad. Thank you.
gevelsteen in zijn hand om zich steeds weer te oriënteren. Hij kon niet heel snel vooruit, want de storm had grote takken afgerukt en hier en daar was de rivier buiten zijn oevers getreden. En moest dat toch door haar wegen omheen vinden. Tegen de avond kwam hij bij de wolken, waar hij en zijn stamleden altijd poseerden omdat de boom zoveel vrede uitstraalde. Nu was het ideaal om wat beschutting te vinden tegen de tropische hoosbui. Hij maakte een rokerig vuurtje van nat hout en verwarmde wat water waar hij stukjes poemolijn koopt. De gedroogde kruiden die hij van zijn moeder had meegekregen. Toen hij de hete soep op had, begon het getik van de regen hem in slaap te sussen. En onder zijn opdrogende cape viel het toch warm in een houtige slaap. Bladerdek op de natte bosgrond. Atombar zag de damp omhoog rijzen. De diepe geluiden van het woud waren teruggekeerd en in de verte hoorde hij brulapen en schurende roep aan hem. De ketsel lokte hem de boom uit. Na een paar uur lopen had hij de hut bereikt en hij beklom de ladder die al een vervanging toe was. De hut was in beslag genomen door talloze dieren die zich met de inrichting bemoeid hadden. Tombar pakte het bezempje en begon zand en spinrag te verwijderen. Hij wilde zich net tegen een beledigde spin verontschuldigen toen hij zich de stilte herinnerde. En op hetzelfde moment had de wind een geluid gemaakt alsof het zijn adem abrupt inhield. En toen Tombar stil bleef, blies de wind opgelucht uit. Zijn maag begon te rommelen en hij besloot op zoek te gaan naar iets lekkers. Toen hij een stel vlezige gele bloemen die in zoete broodsmaak hadden in een bananenblad had gewikkeld, besloot hij naar de rivier te lopen om zijn waterzak te vullen. Nadat de Tombar de drinkzak te water had gelaten en hem weer omhoog haalde, zag hij dat zijn actie kleine draaikolkjes in de rivier achterliep. Gefascineerd keek hij naar hoe het water om zijn eigen as draaide. Tenminste, had water wel was. Hij bekeek de rivier, hij kende deze rivier, want het is dezelfde die door zijn dorp stroomt. Toen hij geïnitieerd werd, had hij toch moeten afleggen naar de bron van deze rivier. Maar waar die uitkwam, dat wist hij niet. Er waren verhalen over het grote water, maar niemand van zijn stam had dat water met eigen ogen gezien. Was de as van de aarde. Hoewel, hoe zat het met de zon, was er ook water? En terwijl hij zo peinzend in het water keek, zag hij de roep van Griselda die om haar heen uitwaaierde terwijl ze draaide. Met een angstige hartenklop realiseerde hij zich weer waarvoor hij gekomen was. En hij stond met de ruk op, keek om zich heen, de omgeving ademde vijandigheid. Achter elke boom bleek zich iets te verschuilen als het op hem wilde storten.
Atomba dacht aan het mes in zijn hut en hij snelde weg. Plots werd zijn pas afgesneden door een vlinder. En opnieuw veranderde zijn omgeving in een lieflijke plek. Steeds verder het stakkenhuis naar binnen.